Welkom bij aflevering 13 van Vastelovend Gasten! Kom lekker manneken, nou kom lekker manneken en breng mij genoos. Kom lekker manneken, geef me een anneke, mijn man is niet toes. Kom lekker manneken, we gaan naar achteren. I don't know. Welkom bij de 11 plus tweede uitzending van Vastelovend Gasten. Bomvol alweer. Ziet je misschien, de winnaars van het TVK zijn hier. En er zijn heel veel prinsen en prinsessen en een heleboel lui in de studio. Die heet je Daan. Ja, en Armand van Eetcafé Het Intje in Kadir en Keer, dat zorgt voor de drank. Gaat het een beetje los bij u met carnaval? En Kadir en Keer gaat het altijd los, ook met carnaval het ganse jaar. Het ganse jaar. Is het dan nog wel leuk om carnaval achter de bar te moeten metmaken? Ja, voor de bar is ook leuk, maar achter de bar natuurlijk ook. Het is niet een nadeel aan die beroep. Voor mij niet, nee. Oké, nu bent u echt een hele trouwe fan van ons programma. Je hebt ze immer de laptop op de bar en dan kijkt ze de uitzending gemist via de L1 website. Maar er is één onderdeel, dat vind ik ze echt het allerchicste. Wat is dat? Ja, dat klopt, dat is de bumper. De bumper. Ja, dat is ook chic, de bumper. Maar wat ook leuk is, zijn heel veel prinsen en prinsessen. Zoals die uit Termaar. En het is heel bijzonder, de groete prinses. Goedemiddag. Goedemiddag. Is de moeder van... Daniek. Ja, dat is wel heel erg leuk. Wie heb je dat geregeld, moeder en dochter? Weet ik niet. Ja, en nu maakt de kleine prins een hele slimme opmerking. Ja, nog een Daan. We hebben gewoon, hoeveel Daans hebben we in de uitzending? 9 Daans. Daans laat ik even huren. Hey! Bochus is ook hier. Ja. Dat zijn prinses. Lisa. En prins. Jarno. En prins. Falco, Ja, dat is het een heel leuk duo. Waar is die prinses? ben ik kwijt. Die best ik kwijt, oké. Maar voor ons kijken bij de gevonden voorwerpen. Wie beveelde dich? Ik vind het echt geweldig. Ja? Wieso vindt ze dat zo chic? Nou, dat is helemaal mijn droom geweest. En ik vind het echt cool dat ik het mag werden. Leuk, is het ook een Mardine-droom geweest? Ja. En nu is dat droom uitgekomen. Ja. Dus de volgende ambitie, dat is natuurlijk om grote prins te worden, of niet? Ja. Ja. Is er Falco een beetje een vuurbeeld? Ja. Hey, Falco. Ja, Geniet ervan. dat zal wel leuk worden. Ja, en gedraag dich, want u bent het voorbeeld hier van de kleine. Nieuwstad, de voetenleers uit Nieuwstad, die zijn er ook. En die doen hun naam hier aan, want hier heb een beetje gevoeteld. Hier best al vorige carnaval, vorig jaar in januari, best je altijd hier dit jaar prins uit weer. Ja, met de mensen zit in Mossingedal. Ja, wie kent dat nu? Ja, die hebben me gevraagd, toch Henk zoals dat willen weren. Ja, 13 jaar in de raad gezeten. Ik denk, ja, als ik een vrouw, dan kunnen we vertuigen, dan doe ik het. Maar ja, Loetser, daar hoefde ik niet veel voor te doen. Zeg je, zie, zoals ze ooit nog eens prinses van de Nieuwstad willen weren, dan zet ze, ja, zet dan voor dich doe ik het. Nou ja, dan gaat het niet meer kapot. Geweldig. Zeg, dat is heel anders dan dat ze in de raad zit. Nu was ze gelijk. Dat moet gewoon, de kind niet stil blijven staan, de lune met ik met. Ja, het is echt geweldig. U hebt niet alleen die vrouw moeten overtuigen, maar ook de Schweierman, toch? Nee, die heb ik niet over te overtuigen, maar daar komen we zus vanaf. Voordat we hier komen zijn we er even aangewezen met een delegatie. En ik heb er beloofd om even te zeggen, dag mam. De groeten vanuit de studio. De prins van Gratum, dat is er ook van de Foekepotters. Nu hebben we een beetje research gedaan. We willen ook wel eens een originele vraag stellen. En we zijn erachter gekomen dat ze lid is van een obscuur gezelschap, de Gratumse Chinezen. Ja, Dat moest je ja. even uitleggen. Nou ja, we hebben met de Boontje Oven in Gratum hebben we een act. En ja, dat zijn de Gratumse Chinezen. En die behandelen een beetje de Gratumse dorpspolitiek. Maar dan op zijn Chinees, wie gaat dat dan? Kan ze dat even een kleine impressie geven? Ja, dan heb je Glatum een beetje Glatum. En dan is vastelovend. Nog steeds vastelovend, want daar zit geen L in. Dus dan heb je alleen, of nog alleen, want daar zit ook geen L in. Ja, dat is geweldig. Ik zou eens gewoon even op YouTube kijken, de Gratumse Chinezen. Ik zag het al, er zijn ontzettend veel dans. Laat ik nog even huren, alle dans. En we hebben een verrassing voor u in petto. Je mag straks allemaal meedoen met de Prinsenquiz. Wow!
En vooral wel afgesproken dat je gaat enthousiaster zou reageren. Ik schakel over naar Frans Pollux. Hij zit niet echt in de buurt. Volgens mij zit hij op dit moment in Brabant. Ja, nou, deels. Want ik zit hier met de beste buurtredner van Brabant. Dat mogen we wel zeggen. De beste tonprater van Brabant. 7voudig Brabants kampioen. Ja. En Barry, ik moet eerlijk zeggen, een aantal jaar geleden dacht ik ook van ja, dat is gewoon een heel ander genre. Brabantse buurtredners is wat platter, is niet leuk. Totdat ik 2 keer Frank Schrijen heb gezien. Ook een Brabants buurtredner. En toen werd dat bevestigd. Nee, helemaal niet. Ik heb nog nooit zo'n buikpijn van het lachen gehad als bij hem. En jij bent dus nog beter, want jij bent 7 keer in 10 jaar tijd kampioen geweest. Ja. Herken je dat wel, wat ik net zeg? Dat er aanvankelijk misschien wat sceptisch was? Ja, ik denk dat er was zeker sceptisch in het begin, inderdaad. Wij zijn denk ik, het is directer zeg maar. Hè. Wij hebben ook weer meer publieksinteractie en zo. Het is algemeen, ik kan zeggen dat het buurtredner van het Brabander iets anders is dan dat het Limburgse collega's doen. Wat is de essentie van dat verschil? Wat ik zeg, denk ik meer door het directe, zeg maar. Iets brutaler misschien wel. Ja. Dat denk ik wel dat zo is. Ja. Wij mogen meer, ook, ik hoor ook vaak van een collega buurtredners zeggen, met de kampioenschappen, de buurtkampioenschappen, dat er al wat restricties zijn, hè? Ja. Wat niet mag, censuur. Zat heel lang bijvoorbeeld een geestelijke in de jury. Ja, en dan, dat is elk helemaal fout hier. grapje. Ja, dat doen we niet, hè? Nee. Dat doen we niet bij ons niet. Nee. Nee. We Maar hebben ook niet meer, we hebben geen geestelijke meer. Maar, die zijn allemaal weg. Met dit als resultaat even een klein fragmentje uit een buurt van je als trouwambtenaar. Oké. Mensen zeggen met de vrede van een week nog, moet al van een week zag een stelletje. Denk dat ze een jaar of 40 waren. En die stonden zo in een gangstje, weet je wel, een partij te vrij, jongen. De stukken vlogen er vanaf, hè. Daar bleef geen spaan meer van heel, ja. En toen dacht ik bij mijn eigen, dit is niet jouw eigen vrouw. Ja, want zoiets, dat doet het niet bij jouw eigen vrouw, hè, ja. Ha, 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 ha. Nee, jullie vrouw ziet er wel aankomen, nee, hè? Dat je hoort tot de grond toe afkluift als een jonge hond. Hè? Die zal zeggen, zo, de de schouw op, hè? Doe dat op een ander. Hè? Dat was niet je buurt van vorig jaar, of van dit jaar. Wat heb je dit jaar gedaan? Ik heb dit jaar een buurt als crimineel. Crimineel Barry K. uit Haar. Ja. En wat kwam daarin voorbij? Ja, dat gaat meer over het leven van de crimineel. Dus waar ik een activiteiten doe, zeg maar, criminele activiteiten. En ook het leven in de gevangenis, wat dat inhoudt, zeg maar. Daar kennen we Brabant tegenwoordig een beetje van. Ja, hè? uiteraard. Ja. Heel crimineel uiteraard. Hè. Nou, je treedt ook heel veel op in Limburg. Vanavond bijvoorbeeld, in het Cultuurhuis in Heerlen. Moet je dan anders omgaan met het publiek? Nee, dat is de mooie ervan. Ik heb mijn eigen dialect. En ik kan tot in Maastricht blijven spelen. En dat verstaat iedereen. Ja. En dit hoor ik vaak juist terug. Dat juist dat Brabants dialect, dat wordt in Limburg heel leuk gevonden. Ja. Wij hebben bepaalde woorden en daar kun ik mee spelen. Hè. Ik heb het ooit over iemand, of als vrouw in een nijen jurk gekocht, ik noem maar wat. Hè, dan hoor ik vaak in dezelfde van nijen jurk, ja, nijen. Dat vinden ze leuk linken. Of ik ga dan zeggen van nieuwe jurk. Hè. Dan beginnen ze ook weer te lachen en zo van die dingen. Die kunnen leuke dingen doen. Maar je zegt net van Limburgse buurtredners zijn eigenlijk wat netter, zijn wat liever, hebben wat meer regeltjes. En dan komt er ineens zo'n Brabantse jongen die wat verder gaat, die ook over afkluiven praat en zo. Ja. Moet het publiek daar dan aan wennen? Moet je dat anders brengen hier dan daar? Nee, dat kan ik niet zeggen. Nee, dat valt er wel mee. Nee. Kijk, er zitten al verschillende zittingen. Hè? Soms voel ik wel aan. Een herenzitting kan het al wel meer leiden als een gemengde zitting. Ja, of een seniorenzitting. Of een seniorenzitting. Nou, als buurtreder voelen we aan van nou, daar moet ik met je jongens zo mee omgaan. En dat gaat allemaal goed. Ja. Hè? Nog een klein fragmentje van de doe trouwambtenaar. maar. Nog eentje. Gooi er maar in. Kom maar. Kom op, laat me Mensen komen. zeggen met de vrede van een week nog, moet al van een week zag een stelletje. Denk dat ze een jaar of 40 waren. En die stonden zo in een gangstje, weet je wel, een partij te vrij, jongen. De stukken vlogen er vanaf, hè. Er bleef geen spaan meer van heel, ja. En toen dacht ik bij mijn eigen, dit is niet jouw eigen vrouw. Ja, want zoiets, dat doet het niet bij jouw eigen vrouw, hè, ja? Ha, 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 ha. Nee, jullie vrouw ziet er wel aankomen, nee, hè? Dat je hoort tot de grond toe afgeluid. Ja, dankjewel. We zijn net iets trager van begrip hier, hè, dus we moeten alles 2 keer horen voordat... De buurt duurt ook al 2 keer zo lang natuurlijk. In Limburg, Dus, ja. precies altijd. En jij leeft ervan. Ja. Jij doet alleen maar dit. Ik doe alleen maar dit. In zoverre, ik doe ook veel straattheater. In heel Nederland door, in België en zo. Maar voor de rest alleen maar buurtreden. Maar ja, buurtreden, dat begint tegenwoordig ook half september. En ook na carnaval, dan gaat dat gewoon door. Hoor. In Limburg, Brabant. Wij showen door tot juni bij wijze van Want ik spreken. vroeg je Dus, net of ik je kon boeken volgend jaar op een leuke avond. En toen zei jij...
Ja, dat is heel gek en daar ben ik niet altijd blij mee. Maar die boekingen gaan zo snel vooruit tegenwoordig. Ik ben nu al aan het schrijven 2019. 2019 ben je nu nog te boeken? Ik heb voor 2018 zit ik de weekend al bijna vol. Bijna vol, 17 zeker in de vrijdag, zaterdag vol. En voor 2019 heb ik nu denk ik al een stuk of 17 boekingen staan of zo. Ja. Dat gaat nergens over. Ongelooflijk. En dan moet je nog 8e keer kampioen worden van Brabant. Dat zit er nog Ja, aan. dat- Ken je wellicht, de beste mop die je de afgelopen week gehoord hebt misschien? Voor de prinsen die De beste mop die ik gehoord heb. Ja? Ik ben zelf niet zo'n moppetapper. Het is meer toch een beetje het verhaal en het spelen met het publiek bij mij. wat zet je nou voor het blok? Ik heb de moppen niet direct zo over de hand. Oké, dan komen we vanavond naar het Cultuurhuis in Heren. Ja, kom naar het is goed? Cultuurhuis. Komen we daar kijken. Als er nog plek is, even snel bellen. Misschien kan erbij. Is goed. Gezellig. Dames en heren, Berry Knapen! Ja! En als je toch een klappen ziet, hier is de bumper! Ja, Ruud is er weer met zijn platenspeler. Ja, en vandaag had hij weer zo'n leuk Jeske aan. Gisteren wordt het geloof ik een tiger. Ja, Panther wordt gisteren. Panther. Vind je er nu van eigenlijk? Even de proef op de som Ja? nemen. Hier, de prinses van Neustadt. Ja. Niet Daan, maar waar gaat wat erop lieken? Dion. Die heb je gisteren ook Ook met een gekeken. D. Wat vond ze een leuker pak van Ruud? Dat van gisteren, dat dierenprint of het hippiepak? Dat van vandaag. Nou, voor we beginnen, Ja. doe heb ze Brabantse muziek metgenomen. Nee, trouwens weet ik eigenlijk niet, want we gaan het hier aan over instrumentale muziek. Zou ik dit gewoon even vast gaan opzetten? Dit moest ik absoluut drieën van een collega van ons, net op de kunten. En dat is jonkelen, ja, dat kriest met instrumentale muziek. En Emil Sarkovic zo net neer voor mij te zeggen, ik ken dit, dat moest ze drieën, dit is te gek. Kijk, ja. Maar dat kent ze niet metzingen, of wel? Maar het is handig, weet ze niet stem kwijt is. Dan kent ze dus gewoon blijven jonkelen en hoeft niks te doen. Ik hoor hier achter mij begint iedereen la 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 te zingen. Kijk, het is het worste welske voor de muzikanten in G of zo. Dat betekent volgens mij dat het niet in C staat en dat ze het gewoon in G moeten spelen. Kijk, wanneer ik hem weggooi, gewoon ze gewoon deur, let op. Hop, hoppakee. Ja, ze gewoon deuren. Kijk, en dan kent bijvoorbeeld ook naar Duitsland gaan. Hè. Ik ga deze plaat bijvoorbeeld. Mensen nog 14 jaar in de Danelsprins uitrups, hadden ze alle 14 in de eigen marge om op te komen. Die stond hij allemaal op in Duitsland, sinds ze er gek op. Ik ken de bierparty nog laten zien, dat is ook zo gaat. En dan, dat is wel ganz erg leuk. Ik ben wel in de pinky, maar dat mag niet zo goed. We kennen gewoon drieën. Christen eigenlijk 2 grote instrumentale carnavalshits uit Limburg op 1 singeltje. Laat ik beginnen met de B-kant. Leg ik hem hier op. Maar het zijn allebei goede hits. Het zijn allebei grote hits. Let op, daar komt ze. Let op, daar komt ze. Ja. La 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 la. La la la. La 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 ja, da, da, da. Het slavenkoer, hè? Met de klokken, het dat. La la ja, la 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 la. Ja, la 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 la. Zet ik hem naar vuren, let op, kon ze allemaal springen. Let op, we gaan ze naar vuren. Hey, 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 hey. Ziet ze, werk altijd. Oké, hol hem maar weg. En dan moet er snel het singeltje gaan omdraaien. Hoppakee, dan verzoeken. En er zit nog een grote hit op, dan laat ik ook even zien. Dat is, hoor, even terug. De appelsinenwals, laat hem maar even zien. En wanneer ik hem opzet, de appelsinenwals, ja, maar let op de kumpen. Je gaat het. Hoppakee. En weer zoekelen, ja! Het is ook ideaal dat ze zo zaten is dat ze de teksten niet meer En de stem kwijt is, hè, want ze carnavalsdienst is dat ideaal. Wat ik tot slot nog even wil laten zien, is dat zelfs onze grootste walser André Rieu in de jaren 80 instrumentale Vastelovensmuziek met het Salonorkest op de Marktbak in 1986 kunt dit. Ook door de ganse zalen met, dus instrumentale leegjes, het kan best. Ja, het is een enorm succes. Dat geeft je weer door. Het smaakt kind zo goed zitten. Zo goed zitten, hoppakee, weg ermee. Zo. En dan zeg je nog even la la Ja. la, gewoon over de bumper heen. Kijk of Kun je dat aan de kan. bumper? Ja. Nu, bumper. Ja, voor hebben ze hier in de studio de winnaars van het TVK, Luc en Eve. Waar zit je, Luc en Eve? Ja, het is toch wel erg druk.
Leuk dat je er zit en proficiat. Dankjewel, dankjewel. Ja, het beste tiener vastelovenslied. Ja, fantastisch. Ja, zorgde ik overigens voor de finale. Houdt je er al van tevoren kunnen vermoeden dat het zo goed zou gaan? Nee, dat had ik eigenlijk niet verwacht. Dat geloof ik eigenlijk niet, want Tine Paas het bij de tollen zeggen had het nummer geschreven. Ja, nou wat ik denk dat is destijds niet voor niks in de finale. En die andere 14 finalisten die stonden ook niet voor niks in. Die zijn ook door de voorronde gekomen en die maken allemaal net zoveel kans. En als ze dan mogen winnen, dat is natuurlijk fantastisch. Natuurlijk, dat is ook een heel goed antwoord. Maar ja, dus zou je kunnen denken, hè, met zo'n paden, zo carnavalistisch succesvol is, dan is het bijna ja, vanzelfsprekend als ze in die voetsporen treedt, of niet? Ja, dan moest ze toch een bepaalde flow in kunnen vinden en dan moest het toch maar kunnen. Het is heel hard werken. Het is gewoon ook heel erg leuk om te doen. En als ze dan door succes in is, dan is dat natuurlijk mooi meegenomen. Precies, want nu zet je dus de winnaars van het TVK. Wat betekent dat? Heb je de agenda al vol stond tot 2018? Ja, we hebben wel bepaalde optredens die al gepland zien. En nou kunnen ze ons nog boeken, met maar even te zeggen. Als, ja. Snel bellen dus nog Ruben Vos. Want anders hebben ze geen tijd meer. Dus weet het nummer ook. Geen tijd, een goed applaus. Is ze het nog lang niet nu? En zit de klok van wal? Alleen maar de geluk. Wat is dan het geval? Minuut, seconde op. Het is 7 uur stuk kwam. De vaste novens klopt dit door. En het mens groeit met zand. Wat doe ik nu? Ik zit in een spagaat. Is het nou vroeg of is het toch te laat? Nee, wie heb geen tijd te voorlezen. Want joh, ik kom me geen op tijd. Gewoon ik ga zo doorsplaat. Nee, wie heb geen tijd te voorlezen. Want joh, ik ken er geen tijd. Dus kom er nog nooit te laat. Ik moet nu echt naar huis. Zeg ik dank je hockey. Door toffel danst de moes. Dat is ze nooit meer. Kom ik dan in mijn stroot en heel weer roze haar. Mijn beste kameroot kan gaan weg tegenaan. Wat doe ik nu? Ik zit in een spagaat. Is het nou vroeg of is het toch te laat? Nee, wie heb er geen tijd te voorlezen. Want joh, ik kom me hier op tijd. Gewoon in gans uurplaat. Nee, wie heb er geen tijd te voorlezen. Want joh, ik ken er geen tijd. Dus kom er nog nooit te laat. Nee, wie heb er geen tijd te voorlezen. Want joh, ik kom me hier op tijd. Gewoon in gans uurplaat. Nee, wie heb er geen tijd te voorlezen. Want joh, ik ken er geen tijd. Dus kom er nog nooit te laat. Want joh, ik ken er geen tijd. Dus kom er nog nooit te laat. Nee. Het is even hard werken, maar dan hebben ze ook wat. Oeh, de drie van de plaggenhouders, Luc en Eva! Tijd voor de Quintenprijs! Kom maar erbij, alle daantjes erbij. We doen een soort renje rond. Gooi je antwoord doorleed Aarsen. En Lom, doorleed Velden. Goed, en geen moet dadelijk kiezen wat geheerd. Kom maar, hier stond, anders kunnen we nog iets in. Ja, en bewegen, kom op. Vroeg 1. Gratum, dat is een heel raar dorp, hè, Gratum. Ja, dat is echt een heel raar dorp. Er is vorige week echt iets bizars gesignaleerd. Is dat A, is dat Velden een haai op een fiets? Of is dat Aarsen en Lom en een Chinees op een skateboard? Kom maar, bewegen.
Bewegen. Pak nu de haai. Pak nu de haai. Oké, dan komen we met het goede antwoord. Een haai op een fiets. Maar nee, wacht even. Dat was niet een gratum. Dit is wel een gratum. Een Chinees op een skateboard. Ja. Oh, goed, de prins Daan is al af. Oh, ga maar zitten. Vroeg niet meer meedoen, hè. Zitten. Op de grond, zitten. Ja, bewegen. Kom op, man. Zijn prinsenquiz. Goed, we hebben net Freddy Gummel. Dat is misschien niet te zien. Kom eens stond. We hebben allemaal mensen in beeld en die hebben wat gemeen. Kijk goed naar die mensen en kijk wat je ziet. Concentratie. Spannend. Allemaal die mensen hebben wat gemeen. Goed kijken. Misschien kijk je er een en dan weet je het. Oké, daar zien ze met een lasapparaat. De vraag is... Het zijn er echt 11 of zo, geloof ik. De vraag is, wat hebben deze mensen gemeen? Hebben ze dezelfde naam? Of hebben ze dezelfde hobby? Zelfde naam, zelfde hobby. Kom maar. Zelfde naam, zelfde hobby. Hobby hè? Met vissen en met lassen. We gaan kijken. Allemaal deze mensen heten toevallig Daan Prins. Het is geen grap. Allemaal Daan Prins. Dus jij had het goed. Jij ziet allemaal af. Ga maar zitten. Kom dansen, bewegen. Hup. Vraag 3. Er zijn enorme hits geschreven over Och. Hoeveel hits zijn er over Och geschreven? 1 of 2? Kom maar, bewegen! Beweeg nou! 1 of 2? Oké, we gaan luisteren. Dit is de ene. Ja, daar gaan de lampjes aan. Dus zeker 1. Hebben we er nog 1 kunnen vinden? Dat is de vraag. Anders ziet geen af. Hebben we er nog 1 kunnen vinden? Kom maar. Daar giet de willekeurig goed. Wow, nog 3 mensen in de race. Geef je af. Geef je allemaal af. Laatste vraag. Even concentratie, want er is een grote rel uitgebroken. Dat heb je vast meegekregen. Matthijs van Niekerk en Giel Belen die hebben gisteren de vastelovend afgezeikt. Daar zien we niet blij mee. Twitterstorm, iedereen pissig in Limburg. Maar als je kijkt naar welk liedje Matthijs ook moest luisteren, dan zou je zich misschien wel kunnen voorstellen dat een beetje afkeer vertoonde. De vraag is, als wij dat liedje gaan luisteren, doen we dan gezellig meeklappen of zien we ook een beetje geschoek? Kom maar, bewegen! Gezellig meeklappen of geschoek? Gezellig meeklappen, klasse. Laat maar kijken, we gaan het draaien en we kijken wie er gereageerd wordt. Slager Joep, haal je ballen uit mijn soep. Je ballen uit mijn soep, haal je ballen uit mijn soep. Slager Joep, haal je ballen uit mijn soep. Haal je natte ballen uit mijn soep. Ja. Ik ben bang, Berry, dat dit toch weer Brabant is dan, hè? Heb ik immers mij uren klappen? Nee, oké, dus ja, je ziet allemaal af. Dan is er eigenlijk niks meer over. Toch gaan ik dadelijk dan zorgen van maken. Eerst, vanmorgen op de radio, Maarten en Tom, die hebben hier flink aandacht aan besteed. En de vraag is natuurlijk, waarom is Matthijs Zuur van de Vastelovend, waarom is daar zo afkierig van? Hij luistert normaal alleen in een autocue, door kunnen dan liggen, maar ja, het schijnt echt een persoonlijke afkeer te hebben gehad. Dus Maarten en Tom, hoe komt dat? Ja, dat vraagt ervoor of dat hebben we vanochtend afgevraagd in het programma op L1 Radio. En we dachten, ja, waarom heeft Matthijs van Nieuwkerk zo'n negatief beeld bij vastelovend? Heeft er misschien een slechte ervaring van vastelovend vieren in Brabant? En daar hebben we het een beetje over gehad, onder andere op Facebook. Ja, met als resultaat 100.000 pissige Facebook-reacties. Nu wilt geen actie ondernemen, je wilt Matthijs een aanbod doen. Maarten, welk aanbod? Nou, kom naar Limburg zouden we zeggen, dan weet je wat het is. Kom hier vastelovend vieren en we nodigen je uit op de Zoepkoel om het met ons allemaal te vieren. Ja, maar dan hebben we dadelijk Matthijs van Niekerk met zijn autocue en zijn snobistische grachtengordel gezegd, hey, je moest een vastelovend te bederven. Nou, ik wil nog eraan toevoegen dat Giel Belen in 2008 erbij is geweest in de Zoepkoel in Venlo. En dat was hartstikke leuk. Lex Uiting heeft hem toen uitgenodigd, de jongen uit Venlo. En het zou heel mooi zijn als Matthijs nu een paar jaar later in 2016 op de zorg dat hij voor de vastelovend in Venlo is. Dus bij deze doe het nu. Ja, dat weet ik niet hoor, Tom. Tom is degene met de muts even de goede orde, want ze zien een beetje onherkenbaar. Maar dat weet ik niet. Of Giel Belen een succes was in de Zoepkoel, daar zien hele meningen over verteld. Misschien een klein fragmentje om dit te laten proeven wie erg dat was. Ja, dan doe ik die soep met die ballen maar. Dames en heren, ik moet wel zeggen, het wel Giel Belen, want hij zit, Giel Belen netjes zijn excuses aangeboden op Twitter. Laat dat maar eens kijken. Hé jongens, voor de goede orde, ik vier het elk jaar. Ik hou ervan. Ik ging misschien wat te veel mee in Matthijs zijn afkeer. Oh, zielig even de Giel. Giel, daarom krijg jij deze medaille. Die sturen we naar je op. Hé Giel, groetjes van alle prinsen Daan, hè. Even winken. Kom maar. Hi Giel. Oké, zendmoment, nemen ze het gewonnen. Door hem over, door de stadsprins van Sittard. Althans, Jolien, wie is dat eigenlijk?
Elk jaar is het weer super spannend hè? In gans Limburg. Wie werd de prins van de stad of van het dorp? Nou, in Sittard zaten ze er eigenlijk helemaal neer dit jaar. Ik denk dat het Mark Riekink wordt. Ik ga voor Sebastian Hameleers. Vind ik ook wel een goeie, ja. Leo Kaminski. Leo Kaminski of Tom Jessen? Bart Offermans. Jean Geurts. Yves Moscosi. Tom Jessen. Tja, het is niet Tom Jessen wat hier zit, hè? Nee. Wie Nee. het hier eigenlijk? Het is stadsprins Sander, de eerste. Ja, je werd helemaal niet genoemd in het filmpje. Maar dat maakt het juist zo schoon. Ja, ja, goed, dit wordt dan op een willekeurige dagen in het centrum van Sittard. Ging uw naam rond of niet? Wordt het echt een verrassing? Ik denk dat ik voor de meesten wel een echte verrassing word. Ja, Maar het is wel een lang gekoesterde wens, neem ik voor aan. mij wel. Ja, Ja? ja. Een echte prinsendroom ook. Ja. De droom komt Maar uit, ik denk, joh. bijna ieder jongskoet Sittard het was zo'n prinsendroom. Ja. Nu is het heel bijzonder in Sittard, want op het moment dat de prins werd uitgeroepen, is ze er zelf niet bij. Laten we even gewoon kijken. Het wordt geloof ik net nog in januari. Ja, Hoogheid, hoe wordt hier op dat moment? Ja, ik word thuis met mijn meisje en de familie van mijn meisje en mijn familie. Dat is toch raar, Ja. of niet? Ja, ik zeg, het voelt een beetje zo als oud op nu. Maar dan een 2 dagen te laat. En de zitstoel en 11:11, dan gaat die telefoon rood gloeien. En binnen een half uur de ganse boot vol met vrung. Ja, dat wordt een feest. Ja, En dan, stil aan het werd terugdenken. het huis ook verbouwd, hè? Ja, de dag zo erna, ongeveer. ja, de dag erna, mijn mam zag nog Sander, ik denk dat ze nu maar opstonden om 8:30. Dadelijk gaat het hier los. Nou, dat feestje. Ja, ik zeg nou, maar om 9 uur stopt de verhuiswagen. 30 man en in 2 uur tijd, ganse boot leeg. Een tent, een tap. En dat wordt op een hoes in Sittard. Ja, dat wordt ook geweldig. En wat vonden de papa en de mam ervan? Ja, geweldig. Die wisten dat Ja. natuurlijk al, hè? En mijn schoonfamilie, dat zijn Friesen. En die zaten dan met grote ogen te kijken van wat gebeurt hier. Jongens, wat is hier aan de hand? Ja, ik maar zeg geen eten. Sterker nog, die vriendin, die had nog nooit vastelovend gevierd. Die werd al meteen enorm in het diepe gegooid, hè? Ja, ik zeg wen schoon, dan schoon, zeg ik. En nu maakt ze meteen alles met, volle gaas. Wat vindt ze ervan? Ja, ze heeft het geweldig omarmd. En ze geneet met volle teugen. Geweldig. Ja. Je zag ze net al vanaf kleine jong willig prins weer. Dat is eigenlijk begonnen, denk ik dan, tijdens de kinderoptocht, hè? Ja, de kinderoptocht, dat is de eerste optocht in Sittard. Dat is ook op dit moment mijn intocht. Ja. En, Aanstaande zondag is dat? Aanstaande zondag, ja. En ja, ik zit bij de harmonie in Sittard, de Sint-Joseph harmonie. En dan loop ik langs de prinsenwagen en als je dan omhoog kijkt en is de prins storm met de vorst, ja, dan ga je toch wel die hartje een beetje sneller kloppen. Ja. Ja, en dat wist je nu zelf. We zijn hem live uit aanstaande zondag tussen 3:15 en 4:30. Kent je Prins Sander in actie zie je. En natuurlijk heel veel kinger. Over kinger gesproken, op de foto van de dag van gisteren, daar sting ook een kindje. Ja, ik ben hem aan het bekijken van DoeMB op de L11 Facebook site. En van de prins naar de peek, van de peek naar die foto. We gaan even kijken, wat was de foto van gisteren? Dat was deze foto, een kind, een ballon en nog een kind, maar dan iets groter. Wat zit de ene tegen de andere? Dat hebben we ook gevraagd. Hallo maar komen. Heb ze weer de Jägermeister onder de jas? Bedacht door Ed Kleuters, vind ik dan ook wel weer toepasselijk. Marleen Molske met deze moet ik nu echt alaaf roepen, mama. Een kind wat er geen zin in heeft. Dus rood en geel zien weggevlogen. Ook wel scherp van toezwaaien. Werd er gewonnen, 1, 2 of 3? 1. Eén heeft gewonnen en dat betekent dat meneer Kleuters de sleutelhanger kreeg. Of in dit geval de kleutelhanger van Bas van der Zwaan van het programma Ongeweeg is. Maar Bas is er nog niet, want Bas is namelijk... Ongeweeg, heel goed, fantastisch. En dit is de foto van morgen. Ah, Sneeuwwitje, een appel en iemand van TVL. Nee, een heks. Een heks, ja. Je kunt reageren op Facebook, L11 Alaaf. Zo, dan zien we klaar met het programma. Tot morgen. Haie. Oh nee. Oh nee. Oh nee, we zullen ons Ziesjoen vergeten. Dames en heren, Ziesjoen. Schreef niet zo, mijn mam zeggen tegen mij. Kom even nog veel, want anders zien we gewoon ik wel achter ook staan. Nee, dan zien we. We hebben even een fragmentje van ook, zeg maar, van top en iets minder top. En dan moet jij zeggen wat je ervan vindt. Kijk naar het scherm. Kom.
Ja, en door niet eens applaus. Dat is het artiestenbestoor natuurlijk. De spuls met Rieu voor het friet of wat helemaal losgeeft. En dan sta je er even nog op. Ja, wat was het eigenlijk? Een braderie of zo? Nee, dat was bij de Knoevel. Stichting de Knoevel in Maastricht. Ja. En is dat... Alleen, hè? Ja, dat is net zoiets. Hè? Dat is eigenlijk hetzelfde. Maar is dat moeilijk? Dat ze die grote podia is door Limburg en dat ze ook nog steeds dit soort dingen doen? Frans, het is alle twee leuk. Rieu is leuk met dat klein knoevele mensje. Dat is ook heel erg leuk hier. Ja, we hebben het allebei. We kunnen en gewoon knoevelen en we kunnen gaas geven. Maak eens plaats voor Sisjoen, de Bunvree. Welke god gezingen? De Batsenklas. Polonaise! Oh, wat schief je hard, man. Kom maar, weet doe mee. Hoppa, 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 hoppa. We gaan nog even door hier. Ja, we maken er een feestje van. En we gaan gewoon door wie is morgen, want ik heb de morgen. Weetrij is en de winnaar van het Joekskapelle Zate Hermaniekes LKZH Festival. Jong geweld. Allemaal en neutjes en beer. Een beetje. En cola. Morgen. En vastelovend gasten!